Zo terug de fietssnelweg F411. Sint-Niklaas-Hulst, dus 4 kilometer van het grenspunt. Heb je Hulst, dus ik ga nu terug via de bosroute, dus meer bepaald de Klinkse bossen en dan het vernieuwde stuk. Kilometer 500 door het bos tot de Molenstraat en dan van de Molenstraat heb je nog ook gemiddelde van 2 kilometer naar de binnenstad heen. Het zou dus wel interessant zijn dat er hier dus een update komt om het Guiderfiets, wat dat hier is, te kunnen verlengen tot de Molenstraat. Aankomst Molenstraat.
fantastische route. Zo de exit en nu ja, de route naar de binnenstad. Aankomst Havenfortparking, zie hier ook een mooie afwerking, nu een rieten schutting. Wel bijzonder mooi. En dan ja, de deelfietsen natuurlijk van Donkey Republic. Hier een nieuwe afwerking, ook een bank die erbij gekomen is hier. Dus hier de dropzone en natuurlijk ook een groot busstation, maar opnieuw interessant. Je vertrekt van dit punt naar ja, alle bestemmingen feitelijk. Enkel even kijken via de applicatie hoeveel kilometers dat je nog kan fietsen met de fietsbatterij. Maar je kan dus gemakkelijk naar het grenspunt naar Sint-Niklaas en zelf naar Antwerpen, of ook komen van Antwerpen en Sint-Niklaas naar hier. Hè.